Toen ik na 9 maanden eindelijk uit die verlaten bakkerij kwam, was mijn haar volledig wit, mijn hoed op mijn button geplakt, en kon ik mij nauwelijks meer herinneren hoe het voelde om de zon op mijn gezicht te voelen. Ik was slechts 16 jaar oud, maar droeg de ziel van een oude vrouw die de wereld had zien instorten en herrezen binnen 4 muren van koud baksteen en absolute duisternis. Nu, op mijn 89-jarige leeftijd, aarzel ik altijd als mijn kleinkinderen me vragen om oma verhalen te vertellen. Hoe leg je aan een kind van 10 uit dat zijn oma de hel op aarde heeft overleefd? Hoe beschrijf je de muffe heur die in je keel bleef hangen, het geritsel van ratten langs mijn blote voeten, of de manier waarop mijn hart tekeer ging telkens als ik voetstappen hoorde naderen bij mijn zelf opgelegde gevangenis? Maar vandaag vertel ik het, want dit verhaal is niet alleen van mij, het is van ons allen die hebben overleefd, die hebben stand gehouden, die licht hebben gevonden, waar alleen duisternis leek te zijn. Het is voor jou, die dit nu leest en misschien je eigen stille oorlogen voert, dat ik mijn hart open en deel wat ik heb geleerd in de donkerste momenten van mijn bestaan. Het was 903 en ik was Helena Jansen, een meisje met bruin haar en groene ogen, dat dolgraag rende door de zonnebloemvelden achter ons kleine huisje in het dorpje Zonneveld, in Nederland. Mijn vader Jan was smid en de ochtenden begonnen altijd met het ritmische geluid van de hamer op heet metaal. Moeder, Maria, verzorgde onze kleine moestuin en maakte de beste poffertjes van de streek. Het deeg was zo dun dat je er bijna doorheen kon kijken. Ons huis rook naar vers brood, gebakken uien en de azeep die moeder maakte om onze kleren te wassen. Het was een eenvoudig leven, maar vol liefde. Ik had 2 jongere broers, Klaas van 12 en kleine Pieter van slechts 8 jaar. Op zondagmiddag nam papa ons mee vissen in de beek, die door het landgoed van de buren liep, en mama pakte een mand met broodjes en warme chocolademelk in. De zon scheen die septemberdag bijzonder houtkeel, en ik lag in het gras te kijken naar de wolken, te proberen te raden welke vormen ze hadden. Klaas zei dat hij een paard zag galopperen, en ik lachte en zei dat het duidelijk een omgekeerde eend was. Papa rookte zijn houten pijp en mama zong een volksliedje, terwijl ze breide. Helena, riep mama, kom me helpen met het opvouwen van de lakens. Ik stond lei op, nog steeds lachend om de discussie over de wolken met mijn broers. Toen wij het witte laken vasthielden, elk aan een oud einde, en begonnen het op te vouwen, liet de wind het weefsel tussen ons wapperen als een vlag van vrede. Ze glimlachte, maar er zat iets in haar ogen dat ik toen niet kon herkennen, een schaduw van zorg die ze probeerde te verbergen voor ons kinderen. Op maandagochtend werd ik wakker van een vreemd geluid. Het was niet de hamer van papa in de smederij, noch het gekras van de hanen van de buren. Het was iets zwaarder, iets dreigender, vrachtwagens. Veel vrachtwagens, die de zandweg naderden die naar ons dorp leidde. Mama rende mijn kamer binnen, haar gezicht zo bleek als het meel dat ze gebruikte om brood te bakken. Helena, sta snel op, trek dit aan. Ze gaf mij een oud bruin jurkje, totaal anders dan mijn bloemetjesjurkjes. Stel nu geen vragen, dochter, gehoorzaam me gewoon. Beneden was papa eten aan het inpakken in een dikke wollen zak. Zijn bewegingen waren snel, nerveus. Klaas en Pieter zaten aan tafel, nog in hun pyjama, met grote ogen van verwarring en angst. Het geratel van de vrachtwagens kwam steeds dichterbij, en nu konden we ook stemmen horen schreeuwen in het Duits. Jan, fluisterde mama tegen papa, we krijgen niet iedereen tegelijk weg. Hij stopte wat hij aan het doen was en keek haar aan. Ik zag tranen in de ogen komen van de sterkste man die ik kende. Maria, nee. Helena is de oudste, zij kan zich wel verstoppen. De jongens zijn te klein. Mama's stem trilde, maar ze bleef vastberaden. Weet je nog de oude verlaten bakkerij van meneer Jansen? De grote oven die hij nooit heeft afgebroken. Mijn hart stokte, ik begon te begrijpen. Papa pakte mij bij mijn schouders, zijn schrale handen trilden. Helena, mijn bloem, je moet nu heel dapper zijn, dapperder dan ooit tevoren. Zijn blauwe ogen, altijd zo rustig, waren rood. Je gaat je verstoppen in de oven van de verlaten bakkerij.
Zit eten in deze zak voor een paar dagen. Kom er om geen reden uit, maak geen geluid wat er ook buiten gebeurt. Papa, ik wil niet alleen gaan. Waarom kunnen we niet allemaal samen gaan? Mijn stem klonk dun, als van een bang meisje. Mama knielde voor me neer en hield mijn gezicht vast met haar beide handen. Omdat wij van jou meer houden dan van alles op deze wereld, Helena. En soms betekent liefde loslaten om te beschermen. Ze kuste mij op mijn voorhoofd. Als alles voorbij is, zoeken we je, dat beloof ik. De vrachtwagen stopte paal voor ons huis. Schorre stemmen schreeuwden bevelen in het Duits. Papa duwde mij door de achterdeur. Ren over het beekpad. Kijk niet om, stop nergens. Ik rende als nooit tevoren. Mijn blote voeten bloedden op de takken en stenen van het pad, maar ik voelde geen pijn. Achter mij hoorde ik de deur van ons huis worden ingetrapt, gegil, mijn broers huilden. Ik wilde mij omdraaien, teruggaan mijn familie knuffelen, maar papa's woorden weerklonken in mijn hoofd. Kijk niet om. De bakkerij van meneer Jozef lag aan de rand van het dorp, en rood bakste een pand, dat al 2 jaar leeg stond sinds zijn overleden. De deur zat op slot, maar er was een gebroken raam achterin, waar ik mee doorheen kon wormen. De muffe geur van vocht sloeg mij als een vuistslag in mijn maag. De oven was enorm, gebouwd van vuurvaste bakstenen, en zwart gat dat het weinige licht dat door de kieren van de ramen viel, leek te absorberen. Hier bakte meneer Jozef brood voor het hele dorp. Nu zou dit mijn huis, mijn toevluchtsoord, mijn gevangenis worden. Ik kroop naar binnen, de voedselzak stevig tegen mijn borst gedrukt. De ruimte was nauwelijks groot genoeg voor mijn uitgestrekte lichaam. Ik moest altijd in elkaar gedoken zitten, mijn knieën tegen mijn kin. De duisternis was volkomen, absoluut. Het was alsof ik in een graf lag. De eerste uren schrok ik bij elk geluid. De wind die tegen de loszittende deur van de bakkerij klapperde, ratten die over de vloer renden, mijn eigen hart, dat zo luid klopte, dat ik zeker wist dat iedereen in het dorp het kon horen. Ik opende de zak die mama had klaargemaakt, stukjes zwart brood, wat gekookte aardappelen, een stuk harde kaas en een fles water. Het moet volhouden, mompelde ik tegen mezelf. Ik weet niet hoe lang. De eerste nacht was de langste van mijn leven. Liggend in die krappe ruimte, kon ik niet stoppen met denken aan mijn familie. Waar waren ze? Waren ze veilig? Hadden de soldaten ontdekt dat ik niet thuis was? Waren ze mij aan het zoeken? Ik huilde tot ik geen tranen meer had. Daarna haalde ik droge tranen, die stille snikken die je borst pijn doen. Toen ik eindelijk in slaap viel, droomde ik van de afgelopen zondag, van de wolken die op dieren leken, en van het witte laken dat wapperde in de wind tussen mama en mij. De dagen sleepten zich voort als eeuwen. Ik had het eten in kleine porties verdeeld, alleen genoeg etend om niet van de honger te bezwijken. Het water was nog kostbaarder, een paar slokjes morgens, een paar 's middags, en ik probeerde de dorst, die mijn keel verschroeide, te negeren. Het ergste was de eenzaamheid. Niemand om mee te praten, om de angst mee te delen, om mee te vertellen dat alles goed zou komen. Ik begon tegen mezelf te praten, om verhalen te fluisteren, die mama me vertelde toen ik klein was, zachtjes de liedjes te zingen, die ze neerjeide, terwijl ze kookte. Een week later hoorde ik zware voetstappen in de bakkerij, laarzen, stemmen die Duits spraken. Mijn hart stond stil, ze hadden mij gevonden. Hier is niets, zei een schorre stem, alleen een oud gebouw vol ratten. Laten we toch even kijken, antwoordde een andere stem. Ik hoorde ze door de bakkerij lopen, dingen schoppen, deuren openen. Elke stap galmde als een donder in mijn schuilplaats. Toen de voetstappen de oven naderden, hield ik volledig op met ademen. Een van hen stond vlakbij, aan de andere kant van de bakstenen muur. Deze oven is te klein om iemand te verstoppen, zei de eerste stem. Laten we gaan, we hebben nog meer huizen te controleren. Toen ik eindelijk de voetstappen hoorde weggaan en de deur van de bakkerij achter zich hoorde vallen, stortte ik in. Ik trilde zo erg dat mijn tanden klapperden. Toen begreep ik dat die 9 maanden, die papa had genoemd, geen optimistische schatting waren. Het was de wrede realiteit waarmee ik te maken zou krijgen.
De eerste maanden waren het moeilijkst. Mijn lichaam, gewend aan de vrijheid om over de velden te rennen, verzette zich tegen de opsluiting. Mijn benen werden zwak, mijn rug deed constant pijn, omdat ik altijd gebogen zat. Ik kreeg zwertjes waar mijn lichaam de ruwe bakstenen raakte. Maar het was mijn geest die het meest leed. De eenzaamheid was als een beest dat van binnenuit knaagde. Soms sprak ik met mama, alsof ze bij me was. Mama, vandaag zag ik een spin, een web weven bij de ingang van de oven. Weet je nog hoe je zei dat spinnen geluk brengen? Andere keren zong ik voor Klaas en Pieter de slaapliedjes, die mama voor hen zong. Het eten raakte na 3 weken op. Ik had elke kruimel gerantsoeneerd, maar uiteindelijk was er niets meer over. Toen ontdekte ik dat er dode ratten verspreid lagen in de bakkerij. De zoete misselijkmakende geur van ontbinding mengde zich met de muffe geur. De honger was zo groot dat ik het bijna overwoog, maar ik kon het niet. In plaats daarvan begon ik 's nachts uit de oven te komen, wanneer ik er zeker van was dat er niemand in de buurt was. Het dorp was onherkenbaar. Afgebrande huizen, gebroken ramen, en grafse stilte, waar vroeger leven was. Ons huis bestond niet meer. Het was alleen maar een hoop as en verkoolde hout. Ik stond daar lang stil, probeerde een spoor van mijn familie te vinden, een aanwijzing van wat er met hen was gebeurd. Ik vond wat vergeten aardappelen in verlaten tuinen, rode appels die nog eetbare delen hadden, regenwater dat zich had opgehoopt in vergeten emmers. Ik keerde altijd voor zonsopgang terug naar de oven, met wat ik kon vinden. Wil je dit kanaal steunen? Like, abonneer en laat een reactie achter met waar je dit bekijkt. Ik vind het leuk om met jullie te kletsen in de reacties. Het was in de 4e maand dat ik het bijna opgaf. Op een avond, nadat ik 3 dagen geen eten had gevonden, lag ik in de oven en voelde ik dat mijn lichaam uiteenviel. Ik had geen kracht meer om te huilen. God, fluisterde ik in de duisternis, als je bestaat geef me een teken. Vertel me dat het de moeite waard is om door te gaan. De volgende dag, toen ik op zoek ging naar eten, vond ik een zak meel die achtergelaten was in de kelder van een verlaten huis. Het was niet veel, maar genoeg om een papje van water te maken, dat me nog een paar weken in leven hield. Het was het eerste van vele kleine wonderen, die me deden geloven dat er een hogere macht was, die me beschermde. De winter kwam dat jaar vroeg, en de oven, die in de zomer benauwd en vochtig was, veranderde in een stenen koelkast. Ik had geen dekens, alleen de vodden, die van mijn kleren over waren. Ik bracht nachten door met rillen, mijn handen en voeten wrijvend om mijn bloedsomloop niet te verliezen. Maar het was ook in de winter dat ik leerde mediteren. Al wist ik toen nog niet dat het was wat ik deed. Ik sloot mijn ogen en transporteerde mezelf naar de zonnebloemvelden van ons landgoed. Ik voelde de zon op mijn gezicht, hoorde het gelach van mijn broers, rook de geur van oma's poffertjes. Op die momenten verdween de oven en was ik weer vrij. Het was tijdens zo'n mentale race dat ik een alles veranderende openbaring had. Ik was oma aan het voorstellen, die op de laatste zondag, die we samen doorbrachten, aan het breien was, toen ik me haar woorden herinnerde. Soms betekent liefhebben loslaten, om te beschermen. Plotseling begreep ik dat ze me niet hadden verlaten. Ze hadden me 2 keer het leven geschonken. Eenmaal bij mijn geboorte, en eenmaal toen ze me redden. Vanaf dat moment veranderde mijn kijk op mijn situatie. Ik zat niet langer in een gevangenis, ik zat in een kokon. Net als roepsen die veranderen in vlinders, onderging ik een metamorfose, die ik niet volledig begreep, maar waarvan ik wist dat die nodig was. Ik begon de tijd anders te gebruiken. In plaats van alleen maar te overleven, begon ik te observeren. Ik observeerde hoe het licht gedurende de dag veranderde, door de kleine kieren in de oven. Ik observeerde het gedrag van de ratten, gaf ze namen en bedacht persoonlijkheden. Er was de professor, een grote voorzichtige rat, die altijd eerst kwam kijken of het veilig was. En er was de danseres, een klein behendig ratje, dat leek te dansen als ze rende. In de 6e maand gebeurde er iets buitengewoons. Ik was op zoek naar voedsel, in een verlaten huis,
toen ik een menselijke stem hoorde. Een zachte stem, die Nederlands sprak. Mijn hart stond bijna stil. Het was zo lang geleden dat ik een ander mens had gehoord, dat ik dacht dat ik aan het hallucineren was. Verstopt achter een ingestorte muur zag ik een vrouw van middelbare leeftijd met een hoofddoek zachtjes praten met een oudere man. Ook zij waren op zoek naar voedsel, maar in tegenstelling tot mij leken zij te weten waar ze het moesten vinden. Er is een gezin verstopt in de schuur van de familie, de Vries, zei ze. Vooral kinderen, je moet ze eten brengen. Het was een verzetsnetwerk. Gewone mensen die hun leven waagden om anderen te helpen overleven. Ik bleef ze van een afstand observeren, totdat ik de moed had om me te benaderen. Alsjeblieft, fluisterde ik op een avond, toen de vrouw alleen was. Niet schreeuwen, ik ben Helena Jansen. Ik zit al 6 maanden verstopt. Ze viel bijna flauw van schrik, maar toen ze bekomen was, vulden haar ogen zich met tranen. Heilige hemel, mompelde ze, we dachten dat iedereen uit je familie was weggevoerd. Ik ontdekte dat ze Anna heette, en dat zij en haar man, Jozef, deel uitmaakten van een netwerk dat mensen hielp zich te verbergen en te ontsnappen. Ze konden me niet uit de oven halen. Het was te riskant om iemand op dat moment te verplaatsen, maar ze begonnen me regelmatig eten te brengen. Je familie, vroeg ik tijdens een van onze gefluisterde gesprekken. Weet je wat er met hen is gebeurd? Anna aarzelde, en ik zag in haar ogen dat ze iets wist wat ze me niet wilde vertellen. Helena, nu is niet het moment voor die antwoorden. Als dit allemaal voorbij is, als je veilig bent, zullen we daarover praten. Maar ik was niet langer het 16-jarige meisje dat in die oven was gekropen. 6 maanden van eenzaamheid en overleven hadden. Mana, ik moet het weten. Als ze dood zijn, moet ik het weten. Zij zuchtte diep. Ze zijn naar een werkkamp in Duitsland gebracht. Dat is alles wat we weten. We weten niet zeker of ze nog leven, maar we hebben ook geen bericht dat ze gestorven zijn. Het was als een klap in mijn gezicht en een knuffel tegelijk. Ze konden nog leven. Er was hoop, maar er was ook de vreselijke mogelijkheid dat ik ze nooit meer zou zien. In de laatste 3 maanden in de oven, met Anna die me regelmatig eten bracht, slaagde ik erin om een deel van mijn fysieke kracht terug te winnen. Maar mentaal was ik een compleet ander mens geworden. Het meisje dat dol was op rennen over de velden, was gestorven in die oven. Wie er in haar plaats werd geboren, was een jonge vrouw die wist dat wereld vreed kon zijn, maar die ook reserves van kracht had ontdekt, die ze nooit had gedacht te bezitten. Ik leerde dat ik urenlang kon zitten, zonder aan iets te denken, gewoonweg te bestaan. Ik leerde dat mijn geest me overal naartoe kon brengen, waar ik maar wilde, ongeacht waar mijn lichaam gevangen zat. Ik leerde dat zelfs in de diepste duisternis er een innerlijk licht was dat niemand kon doven. In de 8e maand bracht Anna het nieuws dat de Sovjets zich naderden tot onze regio. Binnenkort kon je weg, Helena. Nog een paar weken, maar toen de dag eindelijk aanbrak, in maart 1944, kon ik het bijna niet aan. Mijn lichaam was zo gewend geraakt aan de krappe ruimte, dat toen ik probeerde me volledig te strekken, het voelde alsof mijn botten zouden breken. Mijn ogen, gewend aan de absolute duisternis, brandden vreselijk toen het zonlicht ze raakte. Anna hielp me uit de oven, en toen ik mezelf eindelijk in een kapotte spiegel in de bakkerij zag, herkende ik de persoon die me terugkeek niet. Mijn haar dat bruin was volledig wit geworden. Mijn gezicht was uitgehold. Mijn ogen leken enorm in een te klein hoofd. Ik leek een oude vrouw in het lichaam van een tiener. Helena, zei Anna zachtjes, je hebt het overleefd. Weinig mensen hebben bereikt wat jij hebt bereikt. De jaren daarna besteedde ik aan het zoeken naar mijn familie. Ik reisde door het verwoeste Europa, bezocht vluchtelingenkampen, sprak met soldaten die terugkeerden van de oorlog. Ik vond documenten die bevestigen dat ze naar een werkkamp waren gebracht, maar daar hield het spoor op. Pas in 1945, 9 jaar nadat ik uit de oven was gekomen, ontdekte ik de waarheid via een overlevende die ik per toeval ontmoette.
op een treinstation in Amsterdam. Papa was gestorven aan tyfus in de eerste winter in het kamp. Mama had langer overleefd, maar stierf aan ondervoeding in de laatste maand van de oorlog. Toen de Duitsers al wisten dat ze hadden verloren en stopten met het voeden van de gevangenen. Nikolai en Pieter, mijn kleine broertjes, waren samen gestorven in een overvolle treinwagon, in elkaars armen. Toen ik dit nieuws hoorde, voelde het alsof mijn wereld opnieuw instortte. Al dat lijden, al die hoop, en uiteindelijk waren ze toch gestorven. Wekenlang vroeg ik me af of het de moeite waard was geweest om te overleven. Het was op een zondagochtend, 44 jaar geleden, dat ik mijn tweede grote openbaring had. Ik liep door een park in Amsterdam, waar ik mijn leven weer op de rails had gekregen. Toen ik een gezin zag picknicken. De vader hielp zijn zoon een vlieger op te laten. De moeder stond broodjes te verdelen op een gereide picknickclip. En een meisje van een jaar of 16 lag in het gras naar de wolken te kijken. Die lijkt wel op een paard dat rent, zei ze tegen haar broer. Nee, het is duidelijk een eend die ondersteboven vliegt, antwoordde hij. Mijn hart stond even stil. Het was precies hetzelfde gesprek dat ik met Klaas had gehad op de laatste zondag, voordat alles veranderde. Maar in plaats van pijn, voelde ik een diepe vrede. Ik begreep dat mijn familie niet te vergeefs gestorven was. Ze waren gestorven, zodat ik kon leven. En ik had niet alleen voor mezelf geleefd. Ik had geleefd om hun herinnering te dragen, om hun offer te eren. Op dat moment besloot ik dat mijn missie niet alleen was om te overleven, maar om te bloeien. Ik trouwde met een vriendelijke man, Jozef, kreeg 3 prachtige kinderen, 6 kleinkinderen en 2 achterkleinkinderen. Elk kind dat in onze familie werd geboren, kreeg ook een Poolse naam ter eer van degenen die we verloren. Mijn oudste zoon heet Stanislas Jozef, mijn dochter is Catharina Elisabeth en mijn jongste zoon is Nicolaas James. Het duurde 60 jaar voordat ik dit hele verhaal kon vertellen. Jarenlang, als mensen vroegen waarom mijn haar al zo vroeg grijs was, verzond ik smoesjes over erfelijkheid. Als ze naar mijn familie vroegen, zei ik alleen dat ik iedereen in de oorlog verloren had. Ik kon die wond niet openhalen. Het was mijn oudste kleinzoon, Thomas, die me overhaalde om te praten. Hij maakte een schoolproject over de Tweede Wereldoorlog en vroeg me of ik iemand kende die die tijd had meegemaakt. Oma, zei hij, je praat altijd over het eren van de herinnering aan mensen. Hoe kunnen we de herinnering eren van mensen die we niet kennen? Hij had gelijk. Hoe kon ik de herinnering eren aan papa, mama, Klaas en Pieter, als ik hun verhalen nooit vertelde? Hoe kon ik mijn nakomelingen leren over de kracht die ze in hun bloed dragen, als ik nooit uitlegde waar die kracht vandaan kwam? Dus begon ik te praten, eerst tegen mijn familie, daarna tegen groepen overlevenden, daarna tegen scholen. Ik ontdekte dat mijn verhaal niet alleen over leven ging. Het ging over het menselijk vermogen om licht te vinden in de diepste duisternis, om kracht te vinden waar alleen zwakte leek te zijn. Tegenwoordig, als jonge mensen me vragen hoe ik 9 maanden alleen in een oven kon doorbrengen, zeg ik dat ik leerde dat fysieke eenzaamheid niet hetzelfde is als alleen zijn. Als ze vragen hoe ik de honger overleefde, leg ik uit dat ik ontdekte dat er verschillende soorten honger zijn. Honger naar eten, honger naar gezelschap, honger naar betekenis. En dat het voeden van de ene soms kan helpen de andere te verdragen. Als ze me vragen of ik boos ben op de soldaten die mijn familie hebben vernietigd, antwoord ik dat woede een vuur is, dat degen die je draagt verbrandt. Ik heb geleerd dat vergeven niet betekent vergeten of accepteren wat onacceptabel was. Vergeven betekent kiezen om niet toe te laten dat haat me berooft van wat er nog van mijn leven over is. Waar ik het meest trots op ben, is dat ik na al dat leed mijn hart opnieuw heb kunnen openen voor de liefde. Dat ik een gezin heb kunnen stichten vol gelach en discussies over wolken die op dieren leken. Dat ik een leven heb opgebouwd
waar mijn ouders trots op zouden zijn geweest. Op zondagochtend, als mijn hele familie samenkomt in mijn tuin voor de lunch, kijk ik om me heen en zie ik Stanislas in de koppigheid van mijn klip. Zie ik Katharina in de vriendelijkheid van mijn schoondochter. Zie ik Nicolaas in de nieuwsgierigheid van mijn jongste achterkleinzoon. Zie ik Pieter in de aanstekelijke lach van mijn achterkleindochter. Zij zijn niet gestorven. Ze hebben zich vermenigvuldigd in elk lid dat ik heb geholpen te creëren en te vormen. Zij leven in elk verhaal dat ik vertel, in elke knuffel die ik geef, in elke keer dat ik voor liefde kies in plaats van voor angst. Als dit verhaal je op de een of andere manier heeft geraakt, deel het dan met degenen die deze boodschap van hoop nodig hebben. Klik op vind ik leuk, zodat meer mensen dit verhaal kennen en moed vinden voor hun eigen gevechten. Abonneer je om andere verhalen van overwinning en reflectie te volgen. En word lid van onze groep om elke dag meer inspirerende berichten te ontvangen en een warme en solidaire gemeenschap te vormen. Aan jullie die dit nu lezen, misschien geconfronteerd met jullie eigen ovens, of het nu een ziekte, en verlies, en verraad, in mislukking is, wil ik zeggen, jullie zijn sterker dan jullie denken. Er is een licht in jullie dat geen enkele duisternis vol kan doven. Soms is dat licht slechts een vonkje, zo klein dat het lijkt alsof het elk moment uit kan gaan. Maar als jullie dat vonkje beschermen, als jullie het voeden met hoop en vastberadenheid, dan wordt het een vlam die jullie door elke tunnel zal leiden. Ik heb geleerd dat overleven niet alleen maar is blijven ademen. Overleven is reddenen vinden om weer te lachen, is ontdekken dat we kunnen liefhebben, zelfs nadat we alles verloren hebben, is beseffen dat elke dag dat we wakker worden een overwinning is op alles wat ons heeft proberen te vernietigen. Als ik sterf en ik weet dat die dag niet voor meer is, wil ik niet dat men zich mee herinnert als het meisje dat 9 maanden in een oven verborgen zat. Ik wil dat men zich mee herinnert als de vrouw die uit die oven kwam, vastbesloten om elke dag de moeite waard te maken, om het offer van degenen van wie ik hield te eren met een vol leven. En voor jou die tot het einde van dit verhaal bent gekomen, dankjewel. Dankjewel dat je me hebt toegestaan dit met je te delen, dat je nu een stukje van de herinnering van mijn Vini in je hart draagt. Wanneer je je moeilijkste momenten tegemoet treedt, bedenk dan als een meisje van 16 9 maanden in een oven heeft kunnen overleven en toch voor de liefde heeft gekozen, dan kun jij ook hetgeen je nu doormaakt overwinnen. Het leven is veel te kostbaar om met angst te verspillen. Leef ten volle bemin intens en geef nooit op met het zoeken naar de wolken die lijken op vloed. Soms zijn het juist die wolken die ons eraan herinneren dat er nog steeds schoonheid in de wereld is, zelfs op de donkerste dagen.